Welkom terug, tijd voor het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. Met daarin onder meer het ontslag van voetbaltrainer Adrie Koster bij Willem II. En winkeliers timmeren hun winkels dicht uit angst voor coronarellen. Het zijn spannende tijden voor Intervents. Iedereen bij de jeugdzorgorganisatie wacht met smart op het overgangsplan, waaruit duidelijk moet worden hoe het nou verder gaat. Intussen vertrekt een deel van het personeel om ergens anders te gaan werken. December was een roerige maand voor jeugdzorgorganisatie Intervents. De Zeeuwse gemeente besloot de organisatie om financiële redenen op te heffen. Maar Den Haag vond dat er geen goed overgangsplan was voor de kinderen en jongeren die cliënt zijn bij Intervents. En de inspectie tikte de Zeeuwse gemeente hard op de vingers. Ja, het resultaat van deze werkwijze is onnodige grote onzekerheid bij gezinnen en bij kinderen. Ook Intervents-directeur Sira Kamermans vindt dat de gemeente het anders hadden moeten aanpakken. Terugblikkend op afgelopen jaar was het natuurlijk kijkend naar de kinderen en de gezinnen en de medewerkers essentieel geweest dat er al een plan lag. Achter de schermen wordt nu hard gewerkt aan een overgangsplan. Het is de bedoeling dat de cliënten van Intervents worden verdeeld over 3 organisaties. In het ideale geval zou de gezinsmanager meegaan met het kind dat hij of zij begeleidt. Dat zijn vaak relaties die zijn al 6, 8, 10, 12 jaar oud. En te midden van een tumultueus leven met allerlei dieptepunten vormen die gezinsmanagers toch de houvast, de rode draad. Dus die wens is ook ontzettend goed te begrijpen. In deze tussenfase zijn we in afwachting van het plan van aanpak dat nog gekomen gaat. Hoe spannend is dat? Dat is ontzettend spannend en met name, en dat merk ik ook binnen de organisatie, rondom de kinderen en de gezinnen, hoe het daarmee verder gaat. Want die willen gewoon weten, kan ik bij mijn gezinsmanager blijven? Kijk, duidelijkheid is vaak belangrijker dan onzekerheid, dus inderdaad. Begin februari zou het conceptplan klaar moeten zijn. Het is de bekende stilte voor de storm. Het CDA in de Tweede Kamer heeft vragen gesteld over de verhuizing van de huisartsenpost van Bergen op Zoom naar Roosendaal. Hierdoor moeten inwoners van Tolen en Sint-Philipsland 16 kilometer verder rijden. Nou, ik ben werkelijk verbijsterd door dit besluit. Volgens Joba van den Berg hadden politici en inwoners volgens de wet betrokken moeten worden bij de verhuisplannen. Maar dat is niet gebeurd. Als eerste moet gebeuren is dat men gewoon fatsoenlijk, zoals dat ook was afgesproken, in gesprek gaat met de regio. Dat besluit moet overnieuw genomen worden en je moet ook opnieuw kijken naar de argumenten. Want een van mijn zorgen is ook nog dat mensen dan of de huisartsenpost toch helemaal maar niet bezoeken. Waardoor je dus zorgmijding krijgt met alle gevolgen van die. Omdat de huisartsenpost zo ver weg komt te liggen? Omdat die zo ver weg komt te liggen. Of dat mensen eigenlijk te vroeg de ambulance bellen, waardoor de ambulances overbelast gaan raken. Willem II heeft trainer Adrie Koster ontslagen. Koster, afkomstig uit Zierikzee, wordt verantwoordelijk gehouden voor de slechte prestaties van de eredivisieclub uit Tilburg. Willem II staat 17e in de eredivisie. Vorig seizoen haalde Koster met de Tilburgers nog Europees voetbal. Hij was sinds de zomer van 2018 trainer van Willem II. Middelburg was voorbereid op het ergste, maar van de oproep op social media om te komen rellen kwam uiteindelijk niks terecht. Rond 9 uur dinsdagavond was het uitgestorven op straat. Het noodbevel dat was uitgevaardigd gaf de politie de mogelijkheid om iedereen die niks te zoeken had in het centrum weg te sturen. Er was wel wat volk op de benen in het centrum, maar dat waren mensen of die er echt moesten zijn, of mensen die uit nieuwsgierigheid kwamen kijken. De eerste prikken zijn gezet bij Zeeuwse verpleeghuisbewoners. Ze zijn de eerste van de zogenoemde groep kwetsbare ouderen die worden gevaccineerd tegen corona. Het gaat om ruim 400 bewoners van verpleeghuislocaties in Zeeuws-Vlaanderen en in Zierikzee. De eerste prik was voor de 78-jarige Gilberte Vermeers. Ben u er klaar voor? Ze woont in verpleeghuis De Blauwe Hoeve in Hulst. Daar komt hij, hè? Zorggroep Zorgzaam, waar De Blauwe Hoeve onder valt, is een van de eerste die de vaccinatie kan aanbieden aan bewoners in een verpleeghuis. Wij zijn in december al begonnen met het treffen van de voorbereidingen. Wij hebben al onze cliënten om toestemming gevraagd voor het vaccineren. En op het moment dat wij het bericht kregen dat we de vaccins konden gaan bestellen, is eigenlijk alles in een stroomversnelling gekomen. Kijk eens.
En dat maakt dat er vandaag in 13 zorginstellingen van Zorgzaam kan worden gevaccineerd. Er worden er hier momenteel 120 klaargemaakt voor de cliënten hier op de Blauwe Hoeve, dus 120. Maar in totaal gaan we er vandaag zo'n 350 plaatsen. En dat is over al onze locaties in heel Zeeuws-Vlaanderen. Meer dan 95% van de kwetsbare ouderen in de instellingen van Zorgzaam wordt gevaccineerd tegen corona. Maar dat gebeurt meestal niet omdat ze dat zelf willen. Veel inwoners zijn namelijk dement en wilsonbekwaam. Bijna iedereen in de Blauwe Hoeve krijgt dus vandaag een prik. Maar de meeste mensen hebben zelf geen toestemming gegeven. Die toestemming is voor hen geregeld door familie of verzorgers. Nou, de mensen die zelf niet meer de gevolgen van een besluit kunnen overzien, en dat zijn inderdaad bijvoorbeeld mensen met een dementie. Die mensen die hebben in veel gevallen een wettelijk vertegenwoordiger. En voor die cliënten hebben we aan de wettelijk vertegenwoordiger gevraagd om toestemming te geven. Dat geldt niet voor mevrouw Vermeers. Zij nam de beslissing om gevaccineerd te worden zelf. En wel om de volgende reden. Gewoon het voorzorg. En voor mijn eigen. En dat ik wel langer kan leven. 4 mannen uit Goes waren woensdag een van de eerste die door de snelrechter veroordeeld werden voor het delen van een oproep tot rellen. De verdachten van 18, 19 en 20 jaar kregen tussen de 14 en 30 dagen gevangenisstraf, waarvan een deel voorwaardelijk. En ook kregen ze van de rechtbank in Middelburg allemaal een werkstraf van 60 uur. De oproep tot rellen is een klap in het gezicht voor het zorgpersoneel. Dat zei de politierechter vanmiddag tegen de Goesenaren. Dat de straf niet hoger is, dat komt omdat niet kan worden bewezen dat ze zelf de berichten hebben gemaakt, maar alleen hebben doorgestuurd. Was dat wel het geval, dan hadden ze misschien wel maanden celstraf gehad. De mannen hadden de oproep tot de rellen verspreid, zeggen ze, omdat ze tegen de avondklok zijn. Middelbare scholen maken zich zorgen over hun leerlingen. Die zitten nu alweer ruim 6 weken thuis. Het vraagt veel van ze om alleen online les te volgen. Ook voor de meest gemotiveerde leerlingen is het nu moeilijk. En dan is er ook nog het gemis aan sociale contacten, dat juist voor tieners zo belangrijk is. Op het moment dat je een uur of 5, 6 achter elkaar achter de computer moet zitten, dan dwaal je vaak af. En dan is het voor de collega's echt een uitdaging om het zo te maken dat je de leerlingen ook blijft motiveren. En dat is van beide kanten heel ingewikkeld. De school heeft wel geleerd van de eerste lockdown. En daarom begint iedere les als volgt. Willen jullie alstublieft de camera aanzetten dat ik iedereen kan zien? En ik ga even ook tellen of ik iedereen heb. Door verplichte camera aan te zetten kan de docent beter in de gaten houden of iedereen oplet. Maar dat werkt niet altijd. Ook al moet ik mijn camera aan hebben, zit ik gewoon nog in mijn ochtendjas en dan doe ik gewoon het bovenstuk van mijn hoofd. En dan merkt ook niemand het. Voor de mensen die de 14-jarige Isa Launsbach uit Kortgene kennen, is dit een merkwaardige uitspraak. Zeker omdat zij toen de scholen nog open waren een echte streber was. Vroeger dan heb je echt docenten die erop letten en die je compliment geven. Toen deed ik echt mijn best om echt netjes te schrijven en goed mijn huiswerk bij te houden, goed voor mijn toetsen te leren. En nu is het gewoon, je hebt een 4 of je hebt een 8, het is maar een cijfer. En ook omdat de overgaansregels zijn ook veel meer verminderd. Dus dan heb je ook niet meer echt heel erg nut om echt 8 te halen. Want als je op de 5 staat, ga je ook nog wel over. En het is dat ik voorheen al zo'n strever was. Dat ik daardoor nog steeds wel mijn best probeer te doen. Maar ik loop zeker wel achterstand op, ja. Dat geloof ik zeker wel. Isa is haar motivatie dus zo goed als kwijt. En haar rector merkt dat ze niet de enige is. En maakt zich daarom grote zorgen over de mentale gezondheid van de leerlingen als dit nog langer gaat duren. De puberteit is een tijd waarin je ontwikkelt met elkaar. Nou, dat stukje is nu voor de tweede keer, wordt dat onderbroken. En daarnaast heb je natuurlijk de leerachterstand die bij een groep leerlingen ontstaat, die dat online onderwijs toch heel erg moeilijk vinden. Over de hele gezin kunnen we zeggen, zowel voor de VMBO-leerling als voor de VWO-leerling, is fysieke lessen en contact met mijn medeleerlingen het belangrijkste in deze tijd van hun leven. De meeste stoelen in de leslokalen blijven voorlopig leeg. Wanneer daar verandering in gaat komen is nog onbekend. Een ongebruikelijk hoge gevangenisstraf voor een 28-jarige man uit Rotterdam, die een dodelijk ongeluk in Vlissingen veroorzaakte. Hij moet 4 jaar de cel in. Het slachtoffer was een 42-jarige vrouw in een rolstoel. Zij stak de weg over waar de automobilist met hoge snelheid een andere auto inhaalde. Hij reed bijna 170 km per uur, waar je maar 50 mag.
De straffen zijn inderdaad hoger dan gebruikelijk. En dat heeft ermee te maken dat dit een hele ernstige vorm van schuld is. De rechtbank heeft gezegd dat het echt roekeloos is wat verdachte gedaan heeft. Hij krijgt ook een rijverbod van 5 jaar. Maar dat gaat pas in na de celstraf. Medewerkers uit de metaalsector staakten donderdag voor een betere CAO. Ze willen meer loon en eerder stoppen met werken. Zeeuwse stakers moesten daarvoor wel naar Bergen op Zoom, naar een zogenoemde staakstraat. Daar konden ze hun stakingsformulier coronaproof inleveren. Er waren zo'n 75 medewerkers van de bedrijven Dame en Herema uit Vlissingen. Goedemorgen heren, waar komen jullie vandaan? Vlissingen. En staken, waarom? Voor een betere CAO natuurlijk. Waar werken jullie? Bij Dame en Jating in Vlissingen. En het is wel een gekke manier van staken, hè, zo? Ja, maar ja, dat is de tijd, hè. De tijd van corona, dus ja, het is niet anders. Er is geen koffie. Nee, helemaal niks. Geen warme chocomel. Nee. De stichting Bewust, oftewel Samen Duurzaam Schouwen-Duiveland, heeft de gemeenteraad opgeroepen om de klimaatnoodtoestand uit te roepen. Want als er niet snel iets aan de klimaatverandering en stijgende zeespiegel gebeurt, dan ziet de toekomst van Schouwen-Duiveland er niet goed uit volgens de stichting. De oproep wordt een paar dagen voor de watersnoodramherdenking gedaan. Tijdens de watersnoodramp van 1953 werd Schouwen-Duiveland hard getroffen. 1836 mensen overleefden de ramp niet. Vanuit die gedachte zijn we ook bezig om de bewoners van Schouwen-Duiveland, wij met z'n allen, inclusief de gemeenteraad en de gemeente zelf dus, om die bewuster te maken van die klimaatverandering en daar ook iets mee te doen. Het ondertekenen van de klimaatnoodtoestand is niet alleen een symbolische daad. De stichting verwacht ook concrete stappen van de gemeente. En wat heel belangrijk is om eigenlijk in je beleid wat je vormt, eigenlijk altijd het standpunt in te nemen. Doen we hier het goede voor de aarde, doen we het goede voor het duurzame eiland. En natuurlijk gaat dat ertoe leiden dat er allerlei keuzes gemaakt zullen moeten worden als het gaat om de energietransitie, de bevolking daarbij betrekken. Ja, en eigenlijk door bewust te worden met elkaar kunnen we daar ook stappen in maken. Maar het is wel heel belangrijk dat de gemeente eerst zo'n stap neemt om zich uit te spreken. Als het niet lukt om het tij van de klimaatverandering te keren, ligt er een plan B klaar. Maar daar zit de stichting Bewust niet op te wachten. Plan B geeft aan dat wij misschien stukken land moeten prijsgeven. Nou, dat is het laatste waar ik aan denk. En daarom denk ik dat we vooruit moeten, de zee, naar de zee toe, maar ook samen met het water om te kijken hoe we dit kunnen aanpakken. Eerder deze week plakte de stichting Bewust al stickers op de welkomstborden van de gemeente. En het komende jaar staan er nog meer acties op de agenda. Vanaf half december gaan er weer heel de dag snelle intercities rijden in Zeeland. Nu zijn die er alleen in de spits. De snelle intercities stoppen in Goes, Middelburg en Vlissingen. En dat levert Zeeuwen een kwartier tijdwinst op richting Brabant en de Randstad. De nieuwe dienstregeling gaat niet ten koste van de kleinere NS-stations, want daar stopt, net als nu, 2 keer per uur een trein. De extra intercity in Zeeland is onderdeel van het compensatiepakket voor de gemiste marinierskazerne. Dit is voor niemand een achteruitgang. Wat je nu gewend bent, dat blijft. En er komt iets bij. De totale dienstregeling is echt een verbetering voor heel veel reizigers. Dus ik hoop dat iedereen in Zeeland er ook blij mee is. Wij in ieder geval wel. Het drugslab dat eind november in Westdorpen is opgerold was van een internationale drugsbende, zegt de politie. Bij invallen door het hele land zijn er nog eens 9 verdachten aangehouden. Er werden daarbij enkele vuurwapens, €70.000 in contanten, dure horloges en ook wagens in beslag genomen. Bij de ontdekking van het lab in Westdorpen waren er ook al aanhoudingen, onder wie enkele Mexicanen en de eigenaren van de loods. 5 Vlissingse straatvoetballers komen dit weekend weer in actie bij de FC Straatleague op het YouTube-kanaal Touzani TV. De jongens zijn op dreef, want afgelopen weekend wonnen ze al van Rotterdam-Zuid. Het samenspel hadden we heel goed gedaan. En gewoon hoe we met elkaar waren. Goede band. Zaalvoetballer Youssef Ben Selam heeft het team bij elkaar gebracht. Ik was super trots op die jongens, natuurlijk. Kijk, het is altijd Randstad dit en Randstad is de beste, Randstad dit. Maar ze hebben nu gewoon laten zien dat Vlissingen een hele goede stad is, vol met straatvoetballers. En of ze nou weer winnen of niet, één ding is duidelijk. Wat willen jullie worden later? Profvoetballer. Profvoetballer. Profvoetballer.
Ja, dat was te verwachten. En wie weet waar we deze jongens nog eens terug gaan zien. Tot zover ons weekoverzicht in Zeeland, de week van het Zeeuwse nieuws dus. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.